Je hebt ooit tegen mij gezegd, je bent voor mij een echte Romeo, dus ik denk van ja, dan moet ik een single uitbrengen met die titel en aan jou overhandigen. Speciaal voor jou het eerste exemplaar van mijn nieuwe single, Romeo. Dank je Wesley. En natuurlijk wisten we al een heel klein beetje wat er ging gebeuren vanavond. Ik dacht alleen dat jij het niet wist. Ik neem bijna nooit singles in ontvangst, of ik doe bijna nooit een single uitreiken. Omdat ik eigenlijk alleen maar iets wil doen als ik er helemaal achter sta, als ik iets echt goed vind. Ik heb deze jongen al een hele tijd gevolgd. En als ik zie hoe professioneel hij te werk gaat met zijn liedjes, met zijn concerten, met zijn band, met zijn danseressen. En wat hij doet in het land. Ik wist al heel lang, en je zal een beetje geduld moeten hebben, want de weg naar de top is heel lang. Maar ik geloof echt in jou en vandaar dat ik ook ben gebleven om jouw allereerste single in ontvangst te nemen. Ik wens jullie eigen Wesley, en hij komt er heel zeker helemaal aan de top. Jongen, dat dit een heel groot succes mag worden. Succes met alles wat je gaat doen. En hou van je publiek, want zij zijn degene die het uiteindelijk uitmaken. Wesley, ik ben er trots op. Dankjewel en heel veel succes. Laat je horen! Dankjewel.